Jullie hebben gewerkt aan pop-up voetbal. Wat houdt jullie project precies in? Ja, dus eigenlijk is het de bedoeling dat wij een sociaal laagdrempelige ontmoetingsplaats gaan creëren voor buurtbewoners bij ons in het dorp of in de stad. En dan kunnen zij gaan sporten, zodat het een beetje betaalbaar is. Dus het is voor ons ook heel belangrijk om het sociale te koppelen aan anderzijds het technische en het mechanische. Onze maquette, deze hebben we 3D-print. Ja, zoals jullie kunnen zien is die demonteerbaar. Dus we hebben alleen de pootjes vastgelijmd zodat het iets makkelijker is voor transport. Maar eigenlijk zou het in het echt ook zo zijn dat je gewoon alles kunt demonteren en ergens gaan opzetten. Waar begint je dan? Dat was in het begin een beetje wel zoeken, want in het begin was vooral sponsors zoeken en zo'n beetje met de randzaken bezighouden. Ook vooral het tekenen dat heel veel in beslag heeft genomen en een beetje materiaal testen. Welk materiaal is sterk genoeg en kan tegen de weersomstandigheden. Op welke momenten liep je vast en hoe zit je er dan mee omgegaan? Ja, in het begin zijn we vooral vastgelopen omdat we niet genoeg materiaal hadden en de leerkracht is er even uit geweest, dus toen wisten we soms niet goed wat we moesten doen. Of ja, mensen hebben ook moeten wachten voor dingen in samenspraak te doen met hem. Maar toen hebben we voorstellen gedaan hoe we dingen zouden kunnen doen, bijvoorbeeld met een banquette, het scorebord, de verlichting en zo. En dat hebben we nu allemaal bijgewerkt. Jullie hebben ook gebruik gemaakt van een Arduino. Wat doet die eigenlijk? Ja, hier staan 3 drukknoppen op, zoals jullie kunnen zien. Dat ene voor de telkens scoren omhoog voor de ledjes en ene is voor alles terug op 0 te zetten voor als je opnieuw wil beginnen of voor andere mensen komen. Dit programma is ook geschreven door ICT bij ons op school, die hebben ons daarbij geholpen. En ook natuurlijk de U Hasselt die ons daarmee begeleid hebben. Waarom is het belangrijk voor de U Hasselt om de leerlingen achter hun schoolbanken uit hun comfortzone te halen? Ik denk dat we zien dat ook bij onze eigen studenten industrieel ingenieur, maar ik denk dat dat ook voor de middelbare scholen, voor de leerlingen op de middelbare scholen belangrijk is om te weten wat leeft er nu, waar wordt aan gewerkt, wat zijn de materialen, wat zijn de toepassingen van de toekomst. Als je achter de schoolbanken zit en dat wordt u verteld, dan komt dat wel binnen, maar ik denk van het moment dat je daar zelf mee aan de slag gaat, je handen uit de mouwen kan steken en daar zelf mee mee gaat werken, dan denk ik dat dat veel beter blijft hangen. Eigenlijk als we naar de eindwerkonderwerpen kijken, vertrek ik vooral naar wat is jullie persoonlijke interesse. Niet dadelijk zeggen het idee dit kan niet, maar gewoon samen ontdekken wat kan wel of waar staat welke technologie al en hoe kunnen we dat gaan interpreteren. En is een Limburg Stemt Af project anders dan de andere projecten in de klas? Ik vond het qua coaching hetzelfde, alleen die timelines en zo, dat was wel wat pittig moet ik zeggen. Maar ik neem er wel heel veel dingen uit mee, zodat ik zelf ook daarmee aan de slag kan gaan om eigenlijk deze structuur op al mijn projecten te gaan enten. Dit is jullie scorebord. Ja, dus nu komt er de score en er komt tekst voorbij van welke club die scoort. Maar aan de achterkant van het bord zit ook een luidspreker en ze kunnen ook een muziekje laten afspelen als er een ploeg scoort. Wij maken nu gewoon de maquette en volgend jaar wordt eigenlijk onze maquette een bouwpakket voor leerlingen van het 3e en het 4e jaar. En zij kunnen dan het volledige project in elkaar steken. En ja, dat is eigenlijk wel een fijn gevoel om volgend jaar misschien terug te gaan naar onze school en te zien dat onze voetbalpitch eigenlijk uiteindelijk daar staat. Dus je bent eigenlijk nog niet afgestudeerd en je hebt dan meteen een legacy om door te geven. Ja, inderdaad. Dat is een fijn gevoel. Eind goed, al goed. De voetbal pop-up heeft een pop-up oplossing om hun projecten door te geven aan leerlingen van de 2e graad. Prachtig toch?